uit Orange City ervoor zorgde dat hij achter de tralies belandde. Oh, iedereen was zo blij. Het was een feestdag. Oh jee. Maar nu is hij ontsnapt. Gezelligheid hier, ja. Ja, dat is leuk. Hallo. Ja, wat leuk. Hoi. Hoi. Oh, wat een gezelligheid met al die kindjes. Ja, wat leuk. Hoi. Kijk hier. Hi. Oh, jullie is wat gezellig. Dat weet ik eigenlijk niet. Maar die moet dan met de mevrouw van de geluidsop even dicht doen. Hoi, wat gezellig dat jullie er zijn. Gaat alles goed met jullie? Ja? Ja, jullie... Een beetje bang? Oh, maar dat hoeft niet toch? Je komt toch voor de Lucky Show? Ja. Ja. Ja, dat doet de mevrouw van de muziek, maar geeft niet. Maar wat gezellig. Jullie komen voor de Lucky Show. Heeft iemand Lucky al gezien vandaag? Nee? Heeft niemand Lucky nog gezien? Ja, dat zijn de mensen die gaan roken. Dus, maar weten jullie, Lucky hè? Lucky is de held van Orange City. Weten jullie wat een held is? Wat is een held? Wie is een held dan? Vertel. Ja, en wie is dat? Wie doet dat? Ja, de held. Mega Mindy inderdaad. Lucky is de Mega Mindy van Orange City. Ja, en Mega Toby. Inderdaad, Lucky is een beetje als Mega Toby. En kennen jullie ook Superman? Ja? Nou, ja, Superman ongeveer. Ja, zo ongeveer. Maar Lucky is dus de Superman van Orange City. En, oh ja, kennen jullie Brilsmurf? Nou, Lucky is dus de... Nee? Oh, maar Lucky is dus de Brilsmurf van... Oh, nee, Lucky is geen Brilsmurf, nee. Hij lijkt er absoluut niet op. Hij zei dat ik op Brilsmurf leek. Nee, toch? Nee, hè? Nee, gelukkig. Maar, ja. Een microfoon, nou dan kunnen jullie beter mij verstaan. Daarvoor is dat. Maar, het is natuurlijk zo'n tijd voor de Lucky Show. Dus zullen we Lucky even gaan roepen? Ja? Oké, nou ik tel tot 3. Ja, dan beginnen we bij 1. En dan? En dan? Oké, nou, dus dan doen we zo 1, 2, 3 en dan roepen we keihard Lucky. Ja? Oké, dan gaan we. 1, 2, 3. Hey, Lucky. Nog een keer. 1, 2, 3. Lucky? Lucky? Wanneer heeft u Lucky gezien? Nee? Oh. Meneer u nou ook niet? Oh. Lucky? Lucky? Waar is die nou? Oh nee. Lucky? Oh, Lucky. Ik ga hem hier verstoppen, ja? Komt hij wat aan?
Wachten jullie op Lucky? Wachten jullie op Lucky? Dan kunnen jullie lang wachten. Lucky is namelijk een soort van verhinderd. Lucky is namelijk ontvoerd. En weten jullie door wie? Door mij natuurlijk. Want ik ben de zwarte cowboy. Want ik wil namelijk koning worden. Hier van Speelstad Oranje. En nou ik Lucky, de oude koning, gevangen heb, staat er nog maar één iemand mij in de weg om koning te worden. En dat is Cody. Wat zeg je nou? Ik kan cowboy zijn en ik kan koning zijn natuurlijk, want ik ben de zwarte cowboy. Heb je de koning gezien? Nee? Heb je de koning niet gezien? Nou, weet je wat? Als jullie Cody ziet, ik heb een brief voor Cody. Kun jij die aan haar geven? Geen idee. Hey, de zwarte cowboy. En hij heeft Lucky. Wat is dat? Een brief van de zwarte cowboy. Oh. Hij heeft Lucky gevangen. Zo kijken wat er... Oh. Nou, er staat... Als je de toekomstige ex-koning van Orange City nog levend wil zien, kom dan zometeen naar de salon voor een duel. Ik heb niet eens... Dit is van Lucky. Is je leven je lief? Lucky is gevangen. Vlucht Ik moest het geven. en kom nooit meer terug. Met onvriendelijke groet, de zwarte cowboy. Dit is een brief van de zwarte cowboy en hij heeft Lucky gevangen. En nou hebben we straks een duel. Maar ik kan toch... Nee, die arme Lucky, verdikkie. Maar ik kan toch nooit een duel hebben met de zwarte cowboy? Ik kan toch niet tegen hem vechten? Ik heb niet eens spierballen. Lukt toch niet? Nou weet je, dat gaat echt niet lukken. Ik denk dat ik maar ga. Want ik weet ook niet wat we er tegen moeten doen en zo. Ik weet het niet. Dus ik ga maar. Doei. Of mag je niet weg? Wat die knal? Oh. Maar zal ik dan maar weggaan? Nee? Oh. Wat gaan we dan doen? Maar weet je wat we wel kunnen doen? We kunnen natuurlijk ook iets bedenken, zodat ik van de zwarte cowboy kan winnen. Ja, dat is ook een oplossing. Ja, dat is ook een oplossing inderdaad. Maar, ja. Hé, wat is dat? Nee, hier. Wat is dat? Oh, wacht even. Ja, maar misschien staat er iets in dat we het kunnen gebruiken tegen, zodat ik kan winnen. Zullen we kijken? Het zwarte dagboek. De zwarte cowboy. Hij is van de zwarte cowboy. Hé, waar is mijn boek? Er komt iemand aan. Psst, niks zeggen, ja? Niks zeggen. Ah, waar is mijn boek? Psst. Oh, hier ligt hij nog. Als de verkeerde persoon dit boek in handen krijgt, hebben we een groot probleem. Weet jullie wat hierin staat? Nee? Kunnen jullie een geheim bewaren? Ja. Kunnen jullie een geheim bewaren?
Ja, mooi. Ik ook. Wat zeg je? Niks? Dat dacht ik ook. Hé, ik ga je even een dutje doen. Als Cody klaar is voor het duel, roep me dan even wakker. Kan die liggen met je Nou, wat rusten. Slaapt hij al? Ja. Kom. Weten jullie het echt heel zeker? Ja. De zwarte koning. Hier zat al in zijn mond. Slaapt hij nog steeds? Ja, ja. Weten jullie het echt heel zeker? Ja? Kijk, de komt nog steeds vast. Dan ga ik hem nu pakken. Oh, ik wil een snoepje. Wat is er? Waar kijken jullie allemaal naar? Ze wou afpakken. Wie? Wou jij hem afpakken? Wou jij hem afpakken? Ik zou het maar niet doen, nee. Jongens, laat me even rusten. Ik zei toch dat jullie zouden roepen als Cody hier kwam, of niet dan? Ach, bla bla bla. Jan goed op de grond staan zodat jij wakker werd. Ja, het zal nog wel. Pas op, hè. Slaapt hij alweer? Ja. Echt waar? Weet jullie heel zeker? Oké. Zoals ik wou. Ik zeg eens. Waar is mijn boek? Wie heeft mijn boek afgepakt? Waar is mijn boek? Waar is mijn boek? Ja? Is hij daar? Ik pak ze. Heb jij mijn boek gepakt, meneer? Nee? Ik zal je krijgen. Is hij weg? Ja, zeker weten. Zo. Ik heb het zwarte boek. Zo, dan gaan we snel eens even kijken. Het zwarte dagboek. De zwarte cowboy. Hij houdt van macht, pijn en geld. Het Jakkie Pa. Zijn lievelingsdier is een rat. Hij heeft een hekel aan liefde. Grootste angst is vlinders. Hé, en wat is zijn lievelingskleur, denk je? Inderdaad, zwart. Ja. Maar nou weet ik nog niet wat ik nou moet doen om van hem te winnen. Je moet iemand zoeken wie sterk is en wie stuurt heeft. Even kijken hoor.
Hij houdt van macht, pijn en geld. Zijn lievelingsdier is een rat. Ja, kipan. Ja, hij heeft een hekel aan liefde. En hij is heel erg bang voor vlinders. Nou, dat weet ik ook niet meer. Je moet vlinders maken en dan moet je boven zijn hoofd doen. Vlinders! Dat hij weglopen. Dat is het. Wacht even. Ik heb laatst met de krutsel heb ik nog een vlinder gemaakt. Wacht even. Ik ga heel even kijken. Nee, dat komt wel goed. Wacht even hoor. Even kijken hoor naar die vlinder. Ja, hier is die vlinder. Nou, nog even kijken of ik zo nog een stokje, dingetje, takje, geval kan vinden. Waar ik hem even aan kan doen. Ja, heb ik gevonden. Even zo een touwtje eraan. Ja hoor. Ta-ta-ta-ta-ta. Ja. Huh? Een vlinder. Die is toch goed? Ja. Wat zeg je? Ja, maar dat geeft niet. Het is een vlinder, dus daar moet ik vast bang van. Ja, maar dat geeft niet. Dat geeft niet. Zo. Ja. Het boek. Zo. Het boek verstoppen? Maar we weten nou toch waar die bang voor is. Dus dan kan hij dat boek toch weer terugkrijgen, of niet? Ja, maar je moet hem daar achter hem stoppen. Nee, dat hoeft niet. Ah, nee, dat hoeft niet. Oh, gewoon zo neerleggen. Oké. Komt goed. Ja, nee, maar hoe heet het? Maar nu kan ik wel aan het duel beginnen, toch? Nu kan ik wel met de zwarte cowboy vechten, want ik heb de vlinder, toch? Daar is die bang voor. Dat kan toch? Ja, Robert, het is een soort van robotvlinder. Komt helemaal goed. Dus dan kan ik toch nu het duel aangaan? Ja, nou, daar ben ik er klaar voor. Mooi. Dan kunnen we beginnen. Ha, ha, ha. Oh, dan heb je weer die. Dus hier ben je. Hoi. Ik geloof dat jij iets hebt wat van mij is. Oh, echt? Wat dan? Mijn boek. Jouw boek? Nee, die heb ik niet. Nee. Wat heb je daar achter je rug? Hé, achter mijn rug? Niks. Nee, niks. Je andere hand. Hé, oh, nee. Ja. Allebei je handen. Oh. Eén kogel. Eén pistool. Wie het langste bij staan, die wint. Hier. Bam! Bangerik. Regel 1. We beginnen met de ruggen tegen elkaar aan. Regel 2. We zetten 5 stappen. 1, 2, 3, 4, 5. Vijf stappen naar voren. Is dat duidelijk? 5 stappen die kant op. Maar een beetje gek. 1, 2, 3, 4, 5. Meekomen.
Regel 3. Dit is je laatste kans. Dat is spannend. 1. 2. 3. 4. 5. Ah! Dan pak ik die toch nu. Hij is gebroken, de pistool. Nou, dan is het hoog tijd voor een nieuwe. Ja, vervanging toe. Zo, hebben wij dat even goed gedaan, zeg. Ja, nou, jullie hadden ze goed opgelet. Ik had het niet gezien hoor in de boek. Zo, maar nou, is de zwarte cowboy weg? Nou, ja, maar nou, we Lucky nog... Dan moeten we Lucky vinden. Ja, we moeten hem nog vinden. Daar is Lucky. In de saloon. Ja, maar dan moeten we eerst weten waar die is. Hé, Ze maken wat ligt er op de stoel? met de muziek. Zal ik kijken of daar wat in staat? Oké. Ja, waar zou Lucky kunnen zitten? Ik denk, misschien zit hij wel gewoon in de botsauto's. In de bak. Zit hij in de kooi? Op de kooi met de slot? Oh, ik heb geen sleutel. Zal ik eerst kijken wat hierin staat? Nee toch. Zal ik even kijken, wat staat hier even verder allemaal nog in? Even zien. Even kijken. Even zien hoor. Nou, ik kan het zo snel even niet vinden. Er staat van alles in. Ah, Zwarte Cowboy is jarig op 8 februari. Nou, weet je dat ook weer. Sturen we een kaartje. Ja. Even kijken. Ja, maar dan is het nu natuurlijk, als we Lucky hebben gevonden, dan is het tijd voor de Lucky Show. Je moet een kaart, een brief of je moet schrijven. Lucky moet vrij zijn. Lucky moet vrij. Ja, maar waar moet hij naartoe sturen dan? Dat postkantoor. Nee. Nee? Ja, maar ik weet niet waar Lucky woont. Ja, Lucky woont hierin. Je moet naar de Zwarte Cowboy gaan. Ja, maar ik wist... Ja, maar de Zwarte Cowboy woonde al in de gevangenis en daar is hij uit ontsnapt. Maar ik zou niet weten waar zijn huis woont. Hier is een kaart voor jou. Ja? Oh, wacht. Wacht even hoor, ik ga nog even één keer bladeren. Hé, wacht even, hier staat wat. Luister. Onderaan de regenboog ligt de deur naar de oplossing. Onderaan de regenboog ligt de deur naar de oplossing. Nee, maar wat ligt er meestal onder de regenboog? Een pot met snoepjes. Goud? Goud. Maar, Ik denk dat het net goed is. maar waar zouden we dan goud kunnen vinden? Ja, maar waar? Kijk, onderaan de regenboog ligt de deur naar de oplossing. Maar goud ligt onderaan de regenboog. Maar waar bewaar je goud? We zijn allemaal thuis. Even kijken, de pot goud. Een pot goud. Waar ligt de pot goud? Waar bewaren ze goud? Ja, ik heb het zwarte boek. Dan moet je daar. Papa's en mama's, weten jullie, waar bewaar je goud?
De bank. In de bank. Hé, In de baan. In de pocket. wat staat daar met koeienletters? Wat is dat? De bank. Wacht, ik ga kijken. Ik ga kijken. Lucky! Yes! Ah, je zit helemaal vastgeknoopt. Ach, wacht even hoor. Ik zal je even losmaken. Oh, die zwarte cowboy ook. Nou, ga je mee? De kindjes staan te wachten. Komt Lucky aan. Daar is die. Kijk, Lucky! We hebben hem gewonnen! Yay! Applausje! Oh, Lucky, ik ben zo blij je te zien. Hé, waar is dat? Lucky. Dat is Leo. Waar is dat? Voor mij? Oh. Oh. Oh, kijk! Ik ben de nieuwe sheriff van Run City! Oh, vet cool! Dankjewel! Oh, yes! Nou, Lucky, oh, ik ben zo blij dat Lucky er weer is, hè? Gek is... Nee, de zwarte cowboy komt niet meer terug. Nee, die komt niet meer terug. Heel lekker zacht. Die is... Ja, dat komt helemaal goed. Er zijn al mensen op afgestuurd. Wil je een dansje doen? Een dansje van het Lucky dansje. Kunnen jullie allemaal gaan staan? Dan gaan we met z'n allen nog even ter afsluiting. Gaan we nog even het Lucky dansje doen. Yay! Zijn jullie er klaar voor? En klaar voor de muziek? Doet u dan ook nog even gezellig mee? Ja, nou heel leuk. Ja, Lucky, gaat goed komen, denk je? Ja? Weet je, ik ga wel aan deze kant staan, dan kan de mevrouw van de muziek, die kan dan daar. Nou, ik zou zeggen, start maar. Gaan we eerst fluiten. En dan gaat zij. Waar kun je glijden en vliegen, klauteren, klimmen? Waar kun je zweven, zo hoog in het reuzenrad? En dan gaan we griezelen. Waar kun je lekker griezelen met spoken en schimmen? En opzij. Kun je botsen met boten, word je helemaal nat? Alle ideeën. Hey, Lucky, zwaaien. En we gaan springen. Ga je mee naar speelstad Oranje? Daar kan je lachen, gieren, rollen en pannenkoeken smullen. Je kunt je niet vervelen, er is zoveel. En we gaan weer springen. Ga je mee En een roodje. Park Oranje? Daar zou je vaker willen komen of liever willen wonen. Je ziet het meteen, het is een feest voor iedereen. En we gaan weer fluiten. Feest voor iedereen. En we gaan naar de jungle. Wie weet de weg door de jungle of misschien naar de steden. En we gaan vliegen. De Space Shuttle staat al te wachten en vertrekt in een wind. En opzij. Eerst een Wacky Worm en daarna als een speer weer verder. Hey, Lucky, toe vertel me de weg naar het piratenschip. Kom goed kinderen, ga maar met me mee. Kom maar met me mee. Allemaal jongens, heb maar een idee. En we gaan weer springen. Hey. Ga je mee naar speelstad Oranje? Daar kan je lachen, gieren, rollen en pannenkoeken smullen. Je kunt je niet vervelen, er is zoveel. En we gaan springen. Hey. Ga je mee En een rondje. vakantiepark Oranje? Daar zou je vaker willen komen of liever blijven wonen. Je ziet het meteen, het is een feest voor iedereen. Naar speelstad Oranje, daar kan je lachen, gieren, rollen en pannenkoeken smullen. Je kunt je niet vervelen, er is zoveel te En we gaan weer springen. Hey. Ga je mee, vakantiepark Oranje. Daar zou je vaker willen komen of nog liever blijven wonen. Je ziet het meteen, het is een feest
voor